Welkom bij deze workshop van Flink, koken met dummies. En we hebben hier Sean Kleiber, Jay Gorter. Die gaan vandaag tegen elkaar opnemen en kijken wie de nummer 1 is in de keuken. Je beschouwt me koken met dummies. Koken met dummy en Kleiber. Mannek, zijn jullie er klaar voor? Zeker. 100%. We hebben achter jullie een aantal gerechtjes staan. We doen een steen, papier, schaar. De winnaar mag kiezen welk gerechtje die wil gaan maken. Maar mag tevens de keuze maken voor de verliezend. 3, 2, 1, 2, 3, schaar. Ah! Ja. Let's go. Dus jullie mag beginnen. Voor mij is het wel duidelijk. Ja, ik ga voor deze. Dan mag jij die met de noedels. Dat is al 1-0. Dat is al 1-0. Gefeliciteerd. Dankjewel, collega. Geef mijn recept terug, man. Welk recept? Je hebt mijn gepakt, pik. Welk recept? Oh, hier. Wat is hier onrustig, die jongen? Mannen, zijn we er klaar voor? Zeker. Zin in? Ja. Dan gaan we aftrappen. Heb jij er ook zin in? Ja. Jullie hebben 25 minuten. Let's go. Dan gaan we. Hoppa. Koken, doe jij dat wel eens thuis of niet? Ik kook regelmatig, ja. Met liefde, hè? Koken is altijd met liefde, toch? Nou, ik weet het niet. Kook nooit. Wat ga je dan doen? Ik ben de garnalen met de sambal aan het mengen. Hou je een beetje van pittig eten? Ik hou van pittig eten. Ach, ik hou van pittig eten. Ik ben wel pittig keeper, hè? Dat weet ik niet. Ja, dat vind ik van wel. Hey Jay, heb je het vaker gedaan, hè? Nee, man. Waar ga je mee beginnen, Jay? De snoeptomaatjes halveren, daarna met olijfolie, peper en zout en daarna op de bakplaat. Jay, wat is een oven? Dat ding dat spullen verhit. Mannek, we gaan er weg een paar vragen stellen. En daar kun je punten mee winnen. Degene die de meeste punten wint, die krijgt extra een minuut. Oh, dat hebben we wel nodig ook. Ja, ik ook. Wat is het verschil tussen vegan en vegetarisch? De ene geen vlees. En de andere, of de ene wel vis en geen vlees. En de andere geen vis en vlees. Een veganist die drinkt of eet ook geen melkproducten. Geen vlees eet hij. Of zij. En een vegetariër. Oh god, dit pleur is ding aan, joh. Die drinkt wel melk. Ja, en dan draai je toch? Maar blijft niet aan, hoor. Kaas eet je dan ook. Kaasproducten. De vegetariër. Een vegetariër, ja. Een veganist niet. Gaan we doen. Hey! Yes. Uit welk land komt de couscous? Marokko. Heb je ook zo'n makkelijke vraag voor mij? Weet ik niet. We hebben bijna een kwartier gehad, jongens. We moeten dus nog bijna 10 minuten nog maar. Ja, dat heb je goed gerekend. Klein kleurtje. Als een beetje begint te zweten, gaan ze eraf. Ja. Dat kokosmelk, maar ik weet niet, het is hard. Hoort dat toch niet? Als ze zo gaan zweten als ik in de keuken ben, moeten ze er heel gauw vanaf. Hoppa. Nog 3 minuutjes. Ja. Oh, precies op tijd. Dat haal ik nooit. Ja? Ja, als de blender mijn tijd gaat fysieken. Heel goed, Remco. Het schiet niet op, hè? Ik denk dat ik hem heb, ja. Jay, mag ik even erbij alsjeblieft? Dankjewel. Oké. Okay. Je is net altijd in de pan nog even. Ja, ik heb het helemaal verkeerd gesneden. Maar dat ik überhaupt nog gerecht klaarmaak zometeen, daar ben ik al heel trots op. Ja, applausje dan voor jou, jongen. Heerlijk, hè? Kom even ruiken, jongen. Kwaliteit. Als je niet weet waar alles ligt, is het toch. Waar is een vork, jongens? Vorken. Nog 30 seconden, jongens. Kijk hier, dit is gewoon een sap, joh. Wat is dit nou weer? 10 seconden, jongens. Ik ben klaar, hè? Nee, hier. Pak jij die punten maar. Ik wil 2, het netjes doen. 1. En we zijn klaar, mannen.
Het is gelukt, mannen. Goed gevoel over? Voor mijn eerste keer? Tijd, jongens. Dat is een belangrijk issue geweest. Daarbij was Jay de snelste. De prestatie, dat is meer hoe het eruit ziet, zeg maar. Deze is, ja... Beetje blaadjes overheen gevallen. Dus voor de prestatie van Sean geef ik een 6. En van Jay een 5. Tevreden mee? Prima. Een 6. Een 6, ja. En dan gaan we nu naar het laatste, is de smaak. Die zal de doorslag geven, want we staan gelijk in scoren. Dus. Genoeg pesto nemen, dat is namelijk de echte... Dat is de kinder. Die vind ik het lekkerst. Beetje spice. Echte kokproef natuurlijk, ze eten. Ik vind pesto vrij overheersend. Er zit wel een hele goede smaak aan. Structuur is goed. Dankjewel. Maar één hapje was genoeg? Eén hapje is genoeg. Heb je vaker bij programma's gezien dat ze meer een hele bordje leeg eten? Nee, sorry. Ik kook niet en ik kijk geen kookprogramma's. Ik vind hem een beetje doorgekookt. En de noedels. En een beetje waterig. Ja, dat klopt wel, ja. Het is wel heel sappig dit, zeg. Kijk hier, het is gewoon een sap, joh. Wat is dit nou weer? Nou, ik moet eerlijk zeggen, dan gaat mijn gevoel toch meer uit naar de pesto. Op het eind uit dat onze Jay gewonnen heeft. Ja, dat is terecht. Ik had al verwacht dat die perfect was. Dus Clijps, excuus, maar de eerste keer van Gorter is meteen raak.